Hallo, so vandag is mijn eerste keer op YouTube, so ik ga een Get Ready With Me doen. So, get ready with me for bed. Okay guys, look at my hair. It's a bit messy. So we're gonna wash it up now. Okay guys. Okay, jullie zullen ik ga even iets meer. So nu gaan we veranderen ik. Nee, ik ga niks meer droog maken. Zo meer is laat worden. Ik ga aanbreken. Jullie zo even Christmas is voorbij, maar ik heb nog steeds mijn rego's pakken gekocht. Ik hoop van het zo, maar dat ik ga doen niet onder. Zo, dat was mijn Get Ready With Me. Bye guys, good night. Please like and subscribe. Doei.